Vorige week zag u hoe goed het leven van een gemiddelde Europarlementariër in Straatsburg kan zijn. Dit keer moeten we naar Brussel, waar op maandag iedereen gestaag binnendruppelt om rustig aan de werkweek te beginnen. Ah, Daniel, daar zijn we dan. Eindelijk. In Brussel. Ja, inderdaad. Is het hier spannend? Nee. Waar gaan we als eerste naartoe, Daniel? Misschien dat we even in de zaal kunnen kijken. Je ziet dat er bijna niemand is. Nee. Er zitten misschien 6-7 mensen. Dit is een zaal waar 40 leden in principe maar ik in zie kunnen. Hoeveel mensen zitten? Ja, maar dat zijn ambtenaren, dat zijn medewerkers. Je hebt 7 Europarlementariërs gezien. Op een groep waar 40 kunnen zijn. En dat is de reden dat ze eigenlijk niet willen dat je filmt. But why can't we film? Hier mag je gewoon niks filmen. Er zitten mensen gewoon alleen maar te vergaderen. Je valt niemand lastig. Maar dat schijnt al heel eng te zijn. You can go inside with the camera in this room. Can? No, you cannot. Why not? Because it's the ACP meeting. But why is it not transparent? No, it's transparent. Then there's no problem to film. Why can't we go in? As a member, can I get in and take the camera with me? Of course. Wat jullie nu zien is een vergadering dat gaat tussen de ACP-landen en andere Afrikaanse landen. Dat zou je in het kort kunnen samenvatten eigenlijk. Hoeveel geld zijn wij bereid als Europees parlement te sturen naar hele zielige arme landen? Kijk, ze denken dat hun eigen werk al zodanig negatief is, dat je het dus eigenlijk niet moet laten zien. Tom, dus ook een goed voorbeeld is dat je een soort van bijna mythische status hebt als Europarlementariër. Is het feit dat we hier gewoon een koffiebar hebben. En allebei de kanten kan iedereen zo inschuiven, word je bediend. Natuurlijk kunnen Europarlementariërs niet netjes in de rij gaan staan. Dus wat hebben ze bedacht? Ja. Dit is dus weer een voorbeeld van, dit brengt ons in verlegenheid. Dus we willen niet zien dat jullie dat allemaal te zien krijgen. Waar we nu dus overheen gaan lopen, dat is in principe de blauwe loper. Hier mogen dus alleen maar Europarlementariërs overheen lopen. En dat is omdat wij als Europarlementariërs natuurlijk te lui zijn om de poortjes te openen. Europarlementariërs mogen 2 keer per jaar dus zo'n expositie houden. En die kosten gemiddeld zo'n 20.000 euro per stuk. Maar kijk, dan wordt het dus al klaargezet voor de volgende dag, want ik denk dat morgen dus de opening is. Dit is onderdeel ervan. Als een beetje Europarlementariër die kan elke dag gewoon voor niks zich helemaal vol laten lopen. Iedereen heeft daar recht op een borrel en iedereen heeft recht op eten erbij. Bedoel, anders komt niemand. Maar kijk, daar staat ook weer een expositie. Aan de andere kant is ook weer een expositie. Het is ook bijna gênant. Je kan hier gewoon van de hele week echt gratis eten en drinken. Het is vooral altijd maar de vraag waar het nou eigenlijk precies over gaat. Ah. Daar is een borrel. Why are you at this reception? Free champagne. No, not free champagne. Please. Why are you here? For the paintings or for the champagne? For the paintings. Why are we here today? Because we were passing by. What is the name of the artist? Roccotelli. Oh. The artist is an Italian guy. Silvestris. Roccotelli. Is it right or not? Ja, ga maar snel weg, hè? You know the name? Dat intekenen, dat is nogal een hot item. Mensen tekenen in en krijgen €300 en sommigen vertrekken dan ook weer. En dat is al een paar keer aangetoond. Speelt dat nog steeds? Dat speelt zeker nog steeds. Er gaan ook verhalen bekend over mensen die het gebouw even snel inlopen en dan direct weer naar buiten lopen. En het is al een heel groot probleem, zeker op maandag, dat mensen 's avonds laat aankomen, snel nog even intekenen. Dat kan zelfs nog tot 22:00 's avonds en dat ze dan direct naar huis gaan. We zien dus dat ik hier ga intekenen. Ik zet zo meteen mijn krabbeltje. En dan krijg ik aan het eind van de week €300 op mijn rekening gestort. Je mag 5 keer per week mag je intekenen. Oké, see you. Ja, er gebeurt niks aan omdat de Europarlementariërs het zelf niet als probleem zien. Het is een bijna dagelijkse gang van zaken dat je mensen met rolkoffertjes aan ziet komen lopen. Dat ze gaan intekenen en direct het gebouw weer verlaten. Dus als wij even hier een beetje gaan zitten wachten,
kans groot dat we er één of twee betrappen? De kans is 100% dat je mensen gaat betrappen op deze toch eigenlijk hele enge praktijken. Degene die we hier dus zien lopen is Miroslav Ransdorf. Dat is een Europarlementariër van de GUE. En die kwam net hier binnen via de garage en die heeft net ook even ingetekend. En je ziet dus, een minuutje later komt hij er weer uitlopen. Miroslav is dus net gearriveerd uit Tsjechië en gaat dan via het intekenhokje naar zijn appartement dat zo'n 100 meter verderop ligt. Hello sir, we'd like to ask you a question. You just signed in and now you're leaving. You just arrived. No, I'm living here, so we are stupid. Why do you have to collect 300 euros for doing nothing? You just arrived, you signed in, and you're leaving. You are foolish. That... I have no... Hey! Hey! Disappear. I have no idea. What are you doing here? You cannot even give a normal, polite answer. A lot of people do that. To speak with you. You come in, you sign, and then you collect 300 euros. Because I worked here. It's not normal for somebody who works to arrive at 6 o'clock in the evening and leave at 5 past 6. How unfair is that to the rest of European citizens? Toevallig, toen jullie onze grote vriend Miroslav aan het volgen waren, kwam er nog een andere Europarlementariër tegen. Dat is Rafael Baldassar. Ik zag hem met zijn rolkoffertje het hok ingaan en om in te tekenen. En ja, daarna weer naar buiten lopen. Dus ik zou hem ook maar even vragen waarom hij om 6:30 intekent. We saw you just signing in. Mm-hmm. It's 6:30 in the evening. Isn't it a bit late to arrive for work? I don't understand. You just signed in at 6:30. Yes. You collected 300 euros for your expenses, but actually you don't have any expenses today. I don't understand. That's very easy. If it's getting difficult, you don't understand. You arrived, you sign in, collect 300 euros for expenses you don't have, and then you leave. I like that job. I want that job. No, I don't capisco. It's quite simple. You understand what I'm saying. You just don't want to answer me. Please do not touch my camera, man. Please do not touch my stuff. Where are we going? Cosa vuole? Because cosa vuole? You're doing nothing. Dici, cosa vuole? That's not nice. Can you please do not touch my stuff? Allora, finisce. Ma cosa? Ma come si permette? Ma vada. Cosa vuole? Cosa vuole? Do not touch me. I'm just working here. And asking a normal question, he doesn't want to answer me. Well, enjoy your 300 euros, sir. Ma allora li critichi? Ma cosa vuole da me? How do you think I understand Italian? I only sound like Favangulo, that's what I understand. Ja, je ziet hem hier dus de lift instappen en de knop naar beneden indrukken. Hij is dus op weg naar de chauffeurs om naar huis te gaan. Ja, Daniel, het was een zware dag. Het was een lange dag en ik hoop dat je veel hebt opgestoken van wat er hier in het Europees Parlement gebeurt. We drinken nog een biertje. Dus, jij drinkt een biertje, ik drink een bier. Maar daar ben ik ook een Duitser voor. En ik neem even wel aan dat ook dit even lekker gedeclareerd wordt. Even gewoon op kosten van Europa. De rekening gaat naar Martin Schulz. Proost. Proost.